Hij is druk aan het bouwen, de 19-jarige Fokko Duinstra van Snits. Fokko maakt het zijn eigen tiny house, een lieds huske om in te wonen. Dat dacht hij te gerren met zijn paken in Iersum asiel. Momenteel is het net zo makkelijk om een hoeske voor jezelf te vinden of een appartement. En daarnaast is het altijd wel een droom voor mij om in een tiny house te wonen. En in coronatijd ik het oer. En toen haakte zijn paken zijn, kunnen wij een tiny house bouwen? En hij zei, ja wist, tuurlijk kunnen we dat wel. Intussen zit het aardig op met het huske. De boetenkant is 4 hinnen kleer, maar van binnen moet er nog wel wat gebeuren. Vooral het inrichten van zijn tiny house is nog een hele put. Maar zo optimaal mogelijk omgaan met die ruimte. Dus minimale faciliteiten. Ik kies voor een composttoilet. En er komt een douche in natuurlijk en een keuken. Maar geen vaatwasser en geen wasmachine. Dat moet mij de gewoon gebeuren. Het is de bedoeling dat Fokko aan zijn zelfs ik echt in het huis wonen gaat. Van jonge Rijn is het in de regio op dit stuit dreig om een huis te vinden. De prijzen binnen heeg, wilst het meidje van zijn tiny house nog wel te betalen is. Ik stuur nu alles een beetje bij elkaar, ik van Marktplaats. Ik denk dat als dat doet, dat is op minimaal 20.000. Ja, ik is er nog wel onder zitten gaan. Als gelukjes hast, maar steeds 20.000. En dan als hij een eigen huis bouwt. Fokko dacht haast al het werk te gerren met zijn paken, Sjouke. Die wen het vlakbij het werkplak in Iersum asiel. Hij mij zijn pakensisser graag helpen en had er een soort willen in. Ik vind het prachtig werk. Ja, nou ook omdat je helpt in je verder. Dus dat is heel belangrijk om de jeugd ook verder te helpen. Nou? Je moet ook een plekje hebben. En de verkoop van huizen, als die een huis te keer komt, is voor het dak verkocht. Huren valt ook net aan. Dus ja, dan mag je zelf wat proberen. Als het huiske aan zijn kleer is, moet er nog een plak zocht worden. Gemeenten wijzen voor eens locaties aan voor tiny houses, maar een soort binnen dat er net. Fokko moet dus nog uitziekje wat hij aan zijn wenjen wil, in zijn zelfsbouwde huis. Ja, het liefst ergens oorzinnen. Ja, ik studeer in Greens, dus misschien daar in de buurt. Maar in Friesland, als ik daar een mooi plak zou kunnen vinden, dat zou ik natuurlijk ook heel leuk vinden. Ja, maar dan moet er wel meer plak beschikbaar komen.